Van de 65 talships is de Stadsraad Leemkoel net de allergrootste, maar wel een van de grooteren. Van de morgen kwam het schip naar Haas. Na een reis van Oreldij vanuit Bremershaven wordt het schip ontvangen door loods Jaap van Buren. Good morning, Captain. How are you? Welkom in Harlingen. En die neemt dan ik het roer. Hij stuurt het schip de haven in. Dat mat bij zulke grote skippen. Het is natuurlijk wel bijzonder, het zijn bijzondere schepen, maar voor ons blijft het, tenminste voor mij blijft het een boot. Is het net oors als een... Nee, kijk, als er wat meer wind staat heb je wat andere invloeden, maar vandaag hebben we op zich niet zoveel wind. Dus ja, je bent toch wat voorzichtiger, want ja, het is een stalen kuster die kan net even wat meer hebben als zo'n schip. En dan komen er 2 slepers aan te pas. Zij loeken de Stadsraad Leemkoel de Lietse haven van Haan zien. Toch is wel spannend voor sleper André Koornstra. Ja, dat is altijd een beetje spannend. Dus een gezonde spanning met vastmaken. Dan moet je even goed, je kan zo'n foutje maken, dus je moet wel even op scherp staan. Ja. Is het oors als met een vrachtschip of een tanker? Ja, het is wel iets anders, omdat deze heeft een boegspriet erbij. Dus dan moet je even, dat steekt nog wel wat uit, dus daar moeten we even om denken zometeen. Ja. Maar alles giet het slietjagend. De Stadsraad Leemkoel gliedert onder begeleiding sa de Willemshaven in. Morgen moeten de loods en de sleper weer vol onder de bak. Dan komen er nog een tal grutten binnen met de zeil in. De langste is 124 meter.